passant is heel interessant. Ik moet u bekennen dat ik samen met astronaut Melvin op afstand naar uren stond te kijken en moet u zeggen Wat een liefde voor je is. Om wat te zwijgen over haar schattige en Charlie. nou, als ik juf Kees was, had ik al lang met snorkel terug. Snorkelman. Professor Wageman. Wij zijn professors in de ruimtebaan. Hoe zullen we het jouw vriendinnen straf krijgen, Dolly? Vriendinnen? Ja, in deze raket zijn we allemaal vrienden van elkaar. Zo is dat, collega. Welkom in de theorie. Van professor Slormans en professor Baartmans hebben we de uitnodiging gekregen voor een rondleiding. En dat vinden we geweldig. Ja, het leek me een interessant experiment. Oh, één ding. Niet op die rode knop drukken die daar staat. Maar nu hebben we genoeg gelachen. Tijd om weg te gaan als een tierenlier terug naar school. Wat? Maar meneer Lout, we zijn er net. U mag straks lekker zweven in de ruimte en wij zijn vast op de saaie aan. Dan niks te beleven valt. Zo ongelooflijk saai. Interessant. Heel interessant. Oh, één ding. Niet op die rode knop drukken die daar staat. Ik kan niet uit de hoogte doen, juffie, maar de ruimtevaart is niks voor de kids. Het is alleen maar voor krachtige gespierde kerels zoals ik. En de professors, die mogen ook mee. Waar gaat de reis eigenlijk naartoe? Het is een geheime missie. Niemand mag weten waar de reis naartoe gaat. En het is maandag, dus tijd voor een waanzinnige luifjoch. Deze keer in een raket. Uit 1000 scholen is er 1 klas uitgekozen die een kijkje mag komen nemen. En, is het leuk? Ja. Wat een diepte interview was dat. Maar, er is meer. Noutje astronautje, waar gaat de rest naartoe? Naar welke planeet? Oh, kan iedereen me nu zien? Zeker, Maan heeft heel veel volgers. Wat een feest. Jullie horen het, de raket gaat naar de feestplaneet. De feestplaneet? Oh, dat klinkt geweldig. De verkeerd op de feestplaneet. Maar waar is de rest ook van de klas? We gaan het iedereen van je vertellen, juf. Op avontuur. Ja! Een planeet waar alles kan en mag. Eén groot feest. Dit is weer buitengewoon interessant. Oh, één ding. Collega, heb je al gezegd dat niemand op die rode knop mag drukken die daar staat? Wat gaat er nou gebeuren, professor? Ciao, ik ben Scooter van Planeet Pizza. Ik heb voor jullie 2 pizza's ham en kaas, 1 margarita en 1 met cheeseburgersmaak. Ja, die zijn voor ons. Ik heb gebeld. Binnenkort gaan wij nog maar vloeibaar eten. Vandaag. Zet het maar aan. Okidoki, Ada. Nee! Oh nee, je hebt de tierenlier gelanceerd.
toch niet te geloven, dit is vet man. We gaan als een raket, stijgt in de grote hoogte. En hij neemt helemaal mee met zijn ziel. We gaan zweven naar de top, niet te geloven, dit is vet man. We gaan als een raket, ga niet op. Kom maar op, zeg niet stop, want je weet, wij gaan naar de feestplaneet. De raket stijgt in de grote hoogte en hij neemt helemaal mee met zijn ziel. We gaan zweven naar de top, niet te geloven, dit is vet man. We gaan als een raket. Wat geweldig is, we gaan naar de feestplaneet. Wel nee, dit is een ramp. We gaan allemaal naar de maan. Waanzinnig toch? Nee, we gaan naar de feestplaneet. Maar er zitten nu te veel mensen in de tering. Het is zowel de zuurstof als genoeg. Ik zie ze al vliegen en ik heb al zo'n grote feest. Dat mij het wordt aangedaan. Zeg, ik heb geen verbinding meer. Is er wel wifi in het heelal? We hebben niet eens verbinding met de basis. Niks. En we hebben ook niet genoeg eten. Hallo, daar gaat astronaut chef over. Ik heb net patat gebakken. Yeah! Vloeibaar natuurlijk. Alle astronautenvoedsel komt uit de bakken. Maar ik heb gelukkig wel nog raketten. En ik heb heerlijke pizza's. Door jouw stomme actie vliegen we nu in de ruimte. Heb ik een punt of niet? Pizzapunt. Wie wil er een stuk? Niet rennen! Niet rennen! Nou, dan neem ik het maar op voor later. Dit belooft een spannende vlucht te worden. Een raket vol met scholieren, een pizzacourier en een echtpaar dat de rondleiding gewonnen heeft met dank aan de staatsloterij. Nee, hoe komt u daar nou bij? Daar weet ik niks vanaf. Oh ja, dat is ook zo. Maar geen paniek, die 3 extra gasten heb ik gelukkig niet gezien. Wat was dat voor een geval? Ja, zeg, hoort er ook bij de prijs die we gewonnen hebben. U ook hier, meneer en mevrouw Loutjes. Ik zal het u uitleggen. We wonnen 1 miljoen en uitgebreide rondleiding in de raket. En we reageerden net zoals heel Nederland reageerde als ze de prijs kregen. Oh, wel aardig. Nou, bedankt hoor. Ja, die uitgebreide rondleiding in de raket is nu wel Heel erg uitgebreid. oh, wel aardig. Nou, bedankt hoor. Niet nog 3 erbij. En die jullie een zat afbokvol. Zeg, mag ik interviewen voor mijn vlog? Nee, we mogen van de loterij alleen spreken met een sterrenkoper van TV. Wat ouderwets en die is hier niet eens. Nee, stel je voor. Mochten mensen. Goedemiddag, mijn naam is Sarah Bos en ik versta het laatste nieuws van Maandag. Even een vraag, wat geeft u de prijs van? Ik word gek. Nee hoor, ik dacht wel, oh, wel aardig. Nou, bedankt hoor. Dat zei ik ook. Wij zijn hele spontane mensen. Mijn collega Sterren heeft ook een sterrenbocht, dan wil je ook iets vragen. Zo'n bezoekje in een raket is natuurlijk ook goud. Wat dacht u? Geweldig. Niet nog één! Nee, dat dacht ik niet. Ik erg me groen en geel. Is goed ook oké. En zilver ook, want wie spreken is zilver. Zwijg, ik kon niemand meer horen. Sorry, ik ben nog allergisch. Hallo, ik ben sterrenstof. Wat? Allemaal weg hier. Professors en ik moeten proberen de tierenlier om te laten keren. Straks gaat het mis en zien we allemaal sterretjes. Hij loopt helemaal goed aan. Ja, terwijl wij allemaal voor goud willen gaan. Heel van aardig. Zoek het lekker uit dan. Nou, bedankt. Ah, een assistent. Astronaut Whitney, we hebben een probleem. Ik moet weten hoeveel mensen aan u in de tierenlier zitten. Dat zijn er 40. Nee, we hebben meer ruimte nodig. Ja, en dan een ruimte. Oh, het Robert Rondwijk zijn 41. Oh, ja, die tel ik niet echt mee. Nou, hij zorgt er wel voor dat de naast zijn naam wordt zijn. Ik heb ook al nog eens op het
basisschool, maar ik kreeg geen contact met Joosten. Dit is echt Rampzalig! Waanzinnig! Eerder interessant. Iedereen kijkt zo neer op de aarde. Die zegt dat we naar de feestplaneet gaan en iedereen is gelijk enthousiast. Zelfs meneer en mevrouw Loutjes. Nou, bedankt hoor. Ik heb hier een rapport met wat ingewikkelde gegevens. Bijvoorbeeld op hoofdstuk 1 staat 5.3. Wat moet ik daarmee? Wat u op tijd doet. Ingewikkeld kijken en nadoen of u iets snapt. Kijk. Kunnen professor Baarmans en ik even onder 6 uur spreken? Ik ben bezig met een experiment. Wat zegt u? Ik ben bezig met een experiment. Wat voor een tent? Waarom praat u zo zacht? Omdat de muren in de raket nogal dun zijn. Kunt u wel zeggen, ja. Als ik niet beter zou weten, zou ik nog denken dat er heden zelf voor mensen naar me zitten te kijken. Moeten jullie straks even naar ons toe? Het heeft te maken met jongens en meisjes van de klas, maar hou het geheim. Natuurlijk doe ik dat. Ik zal het tegen niemand zeggen. Oh, beste Floris, die rare met die snor en met die baard willen me zo spreken. Maar ik hou jullie op de hoogte. Geen woord. Sst. Betty, laat Rome eens hier komen. Maar, Gegema, laat hem hier komen. maar, Ik ben hier de kapitein. oké, ja. Dat meisje luistert niet. Waarom doet ze dit nou? Snapt u dat? Waarom houdt ze Rome niet meteen altijd vragen? Nou, omdat Robo samen met u de enige is die de raket kan besturen. En dat we anders wellicht tegen een meteoor aan botsen. Ja, dat zal wel zijn. Hier is hij dan. Ja, hier is Robo. Oh nee, nu bestuurt hij de raket. Uit de weg, nu! Professor, heb ik een fout gemaakt? Robo luistert altijd. Nee, jij hebt geen fout gemaakt, maar de kapitein wel. Interessant. Heel. Wat bedoelen de professors? Geen idee. Ze zijn de laatste tijd een beetje warm. Vooral nu we eerder zijn opgestegen en met 40 stekelingen aan boord zitten. Het vijfde personeel en Robo. Ja, maar jou tel ik niet echt mee. Oh, zo, Robo, niet vervelend bedoeld. Robo vond die opmerking bot. Sorry, ik maak maar dit. Ik ga het lekker voor je. Wat dacht je van een lekkere olie? Oké, fijn, met niet smeer en maar. Rick, dat is een robot. Pak je ruimtezwacht, nu! Jij robot, wat heb je ons te vertellen? Hallo vrienden, Hallo vrienden, dat klinkt ook niet gevaarlijk. Wie ben jij? ik ben Robo, een robot gebouwd door professor Snowman. Dol op ruimtevaart en dansen. Dansen? Ja, Robo kan heel veel, ze spreken wel 1000 talen, maar het liefst dans ik. Wow. Hoi, ik ben Pip en dit is mijn zus Pippa. Doe je net zoals dit? Of dans je liever ballet met een pirouette zoals dit? Is dat niet voor een robotmeisje? Nee hoor. Wat is dat, een robotmeisje? Robo weet bijna alles, maar daar had ik geen informatie over. Maar dat is een robot zoals jij, maar dan knap, met een jurk aan. Was het maar zoiets. Ja, en dan kom je op de dansbaan. Ik sla op tilt. Hoezo? Het lijkt me geweldig, samen dansen. Eerst projecteer ik een DJ die de muziek verzorgt. Welkom in discotheek natuurlijk. Hey discobroers, maak wat ruimte. Geef Robo het speelspelje, want hij is de koning van de dansvloer. Ja, dat is Robo. Kom snel kijken, we krijgen een robodisco. Wat is dat? Ja, dat is Robo. Zo apart, Ja, dat is Robo. kijk hem aan. Ja, dat is Robo. Hij staat aan, Ja, dat is Robo. geniaal Ja, dat is Robo. en van staan. Ja, dat is Robo. Interessant, Ja, dat
show. Bobo disco. Ik geef disco show. Bobo disco. Bobo disco. Dat was lekker, lekker, lekker. Stop, En Bobo. je moet onmiddellijk naar astronaut naar het zomer. Hij schrikt het uit van angst. Help! We zitten in een zone met rondzwievende stenen en hij durft de kop niet meer in. Oh nee! Spannend! Bobo komt snel helpen. En ik dan? Bobo sluit de discotheek. Wij de disco. Moet snel helpen. Dat moeten we zien, jongens. Volg mij. Op avontuur! Wij mee 4. Zo is het, 6. Hoezo? Wij zijn toch de jongens? Ze vinden ons zeker stom. Nou, jullie zijn eerlijk gezegd ook niet altijd even aan de meisjes. Wel eens, niet eens. Ach, loop naar de maan. Is niet waanzinnig? U bent toch die vlogster? Of bent u nou te maan? Meidvloggen, waar ik jullie inlevingsvermogen kan hebben alle meiden. Wij ook. Jullie ook, Holly. Meiden zijn top, onmisbaar. Zelfs Robert kan niet wachten op meisjes bijvoorbeeld. Wat is de wereld aan verder buiten nou zonder ons? Ik zou zeggen, maak bijvoorbeeld wel een danspartner. Maar dat kunnen we toch helemaal niet? Vraag het de sterren. Tuurlijk gaat dat lukken, Roos. Ik zie het Roos kleurig in. Het is een gouden idee. Ze wordt prachtig. Het is zo vraag. Ik zie het al helemaal voor me. Ja, maar wel met gezonde rode wangetjes. Prachtig. Ze wordt prachtig. Met een mooi stopje. En Roro houdt vanavond tot een maanden terug. Meiden, als wij nu eens samenwerken. Ja, en geef elkaar eens een compliment. Jij bent een ster. Jij ook. Jij ook. Nou, bedankt. Ja, en ik toch? Oh, jij ook. Dat bedoel ik nou. Wees eens aardig. Nou, waar gaan we meisjesrobot van maken? Toet, toet, uit de weg. Scooter is hier op zoek naar een vuilnisbak. Ik heb een idee. Maak er wel een vuilnisbak. Ja, tonnetjesrol. Nee, die is voor de lege pizzadoos. Wacht. Mogen wij deze doos hebben? We maken haar niet van een vuilnisbak. Ze verdient beter. Maak haar van pizzadozen. Ja! Wat ga je maken dan? Een meisjesrobot. Je kan toch geen robot maken van mijn pizzadozen? Hoezo niet? Doe maar. Margarita. Oké, dan Dolly. Dat is wel goed bedacht. Hé meiden, jullie zijn top. Dat bedoel ik nou. Kom, we gaan aan de slag. Professors, is dit wat jullie bedoelen? Uitstekend gedaan, man. Interessant. Maar ik ben het lang niet klaar. Om nog maar te schrijven over mijn hoofdexperiment. Wat is dat dan? U kunt het me nu wel vertellen. Er wordt afgelezen, dus. En dus krijgt u wel interessant. Nou, van alles wat u net heeft gezegd, heb ik één ding onthouden. Wat kriebelt is snor, zeg. Jakkes. Verder geen woord van verstaan. Dat is ook maar beter zo. Geloof me. Denkt u dat het slaagt, professor Snorremans? Zeker. Dus het was nog de weg er naartoe is nog buitengewoon interessant. Ik zag de tuur van de noordelijke rijden steeds complimenteren. Ik lees het in uw ogen. Je bent volle man. En interessant. Heel. Wat een grappige mannetjes. Maar ze hebben wel gelijk. Hé, meiden, lukt het met je robot? Nee, niet echt. Nou, besef het wel. Misschien kun jij ons ook helpen, man. Ik lippen en kapper ben ik die beste ster. Maar gelukkig hebben jullie genoeg andere kwaliteiten. Kom op, meiden, dat moet niet zakken. Maan is geweldig. Ik ben geweldig, Maan is fantastisch. ik ben fantastisch. Maan is waanzinnig. Zij zijn waanzinnig, leuk die complimenten heen en weer. Zij zijn de sterren, Blijf dat te raden. zie je ze in schouwen. Zie ons in stralen. Maan is waanzinnig. Zij zijn waanzinnig, leuk die complimenten heen en weer. Luister dames, wees eens aardig, geef het door. Oh, het maakt je dag, een grote lach van oor tot oor. Dus kom op meiden aan de top. In het leven heb je nooit genoeg vriendinnen. Neem je ruzie, kom en gaan een potje zingen. Jij bent leuk, jij ook.
Ja, kom op, meiden aan de top. Laat de rest maar lekker roepen, eigenaardig. Geen ruzie vanaf nu, doe eens aardig. Jij bent leuk, jij ook, jij ook. Jij zingt geweldig, Ik zing geweldig. jij kan het zingen. Kan ik echt goed zingen? Maan is verzinnig, Zij zijn waanzinnig. Leuk die complimenten heen en weer. Luister dames, wees eens aardig. Geef het door. Oh, het maakt je dag. Een grote lach van oor tot oor. Dus kom op, meiden aan de top. In het leven heb je nooit genoeg vriendinnen. Geen ruzie, kom, we gaan een potje zingen. Jij bent leuk, jij ook, jij ook. Ja, kom op, meiden aan de top. Laat de rest maar lekker roepen, eigenaardig. Geen ruzie vanaf nu, doe wij eens aardig. Jij bent leuk, jij ook, jij ook. Oké, alle sterren uit de zaal, dus alle meisjes, ga maar staan en klap maar mee. Ga maar staan. Ja, daar komt ie. in het leven heb je nooit genoeg vriendinnen. Geen ruzie, kom, we gaan een potje zingen. Jij bent leuk, jij ook, jij ook. Ja, kom op, meiden aan de top. Laat de rest maar lekker roepen, eigenaardig. Geen ruzie, vanaf nu, doe wij eens aardig. Jij bent leuk, jij ook, jij ook. Maan is verzinnig, Zij zijn waanzinnig. Leuke complimenten heen en weer. Nee, ik vertrouw het. Waarom moeten wij niet kijken hoe we ons zo naar links, kijk uit rechts. Ja, kijk dan, de rest van de buiten. Alles in iedereen zou kunnen moeten zweven. Oh, mijn snor, dan gaat hij door de lucht. Help, zet de zwaartekrachtmodus weer aan. Hey Lucas, die snor was fijn niet. Oh, mijn baard, daar gaat hij door de lucht. Help. Laat maar op, misschien worden we wel ontvoerd. Nee, doe niet zo lang. Ik denk dat we worden aangevallen door iets groots, iets gevaarlijks. Ik hoor iets liggen op de grond nu. Lucas en Rijk, die hoeven echt niet te vloeken, dat is hoor. Oh, gelukkig, u bent het maar. Volgens ons is het allemaal net. Klopt. We hebben ook net een melding gemaakt ergens vlakbij. Ja, Stinus. We staan inderdaad stil. Er is een grote schade aan de motor. Ook dat nog. Oh, we hebben heel wat uit te leggen op de oude haven. Wat is er met de motor allemaal? Op onverwachte plek hebben we schade opgelopen en zijn die bijna los. Een dappere, stoere held die nu naar buiten gaat om het te repareren. Oh, astronaut, nou, je bent geweldig. Maar ho, stel dat het misgaat. Er is geen verhaal en ervaren astronaut weer hier. En alle acties natuurlijk dat we hier niet meer wegkomen. Dan mijn halen er wel uit. Dan doe ik het. Wat is hier aan de hand? De verkeerd gaat even naar buiten. Ik moet even wat raar staan. Nee, je kunt de motor van de tierwiel niet weten. U weet er niks van, juf. Blijf binnen. Dit is een onmogelijke uitdaging. Maar ik heb wel eens verdedigd gestaan. Ja, zeker. Dacht je van het regisseren van de afscheidsmusical van af? Als het dan lukt, is het prachtig. Het staat wat briljant bij het eerste lied. Ik bescherm de kinderen met heel mijn hart. Niet uit mijn tegen. Stop! Ongelukkig. Ongelukkig. Nee zeg, te gevaarlijk. Wij hebben een assistent die we altijd inzetten bij onze experimenten. Hier is Sjaak de Kloos. Ben ik bij de Sjaak en Nou, zegt Sjaak. Je doet net alsof er altijd van alles misgaat. maar ik ontplof wel 3 keer in de week bij uw experimenten. Ja, volgende week was ik eigenlijk knallen. Maar je weet Sjaak, het is voor het goede doel. De wetenschap. Luister jongen, ga naar buiten, draai het losgelaten bouwdelen los aan elkaar en klaar is Kees. Ik heet Sjaak, en Kees het niet doen. Zeg erbij, dapper, stoer en sorry, Straks krijg je geen lucht meer. je mag mijn helmut naast de sluis naar buiten. Doe snel de sluis dicht, anders krijg ik hier echt heel snel benauwd. U bent wel erg knap, ik doe het wel. En ik ga met je mee. Dit is zeer buitengewoon interessant. Ik dank aan, jullie blijven hier. Zo kan ik niet aan, juf. Waarom gaat u niet goed?
is Robo. Professor, laat mij gaan. Robo lost motorprobleem op. Goed dan, maar geen Robo is er nog buiten. Sja, jij blijft hier. Dank u wel, professor. Hoe kan ik u bedanken? Nou, we zijn hiernaast bezig met een drank van spinnenpoep. Als jij die nou eens even lekker opdrinkt. Ik ben toch al erg los. Doe je wel voorzichtig voor de meisjes uit de klas bezig met verrassing worden. De meisjes? Eén verrassing voor Robo. Iemand om mee te dansen. Wie weet, ze zijn terug bezig, maar verder zijn Robo gaat snel motor maken en komt terug voor verrassing. Robo, jij bent dapper. Doe voorzichtig. Hij is nu door de sluis gegaan, buiten de raket. Is het dan warm of koud? Het is een onbekende. Het zou er wel kunnen stormen. We zitten met onze handen in het hand. Vreselijk. Het idee alleen al. Ik moet even iets moois zien. Waar is hier een spiegel? Lucas, zijn jullie niet bang? Nee, dat heeft Kiki. Kom maar achter ons staan. Wij houden stand. Op avontuur. Ik hoor iets vreemds, wat zou het zijn? Was dat een geel? Of was het toch totaal iets anders? Wees eens stil. Volle spanning in de ruimte. Wat was dat voor vreemd geluid? Ik moet het zien, ik hou het niet meer uit. De stoere held kijkt rustig in het rond. Wat blijf ik cool, ik lijk wel op James Bond. Als er nu iets misgaat, blijf ik sterren. Nee, ik raak totaal niet overstuur. Op avontuur. Op avontuur. Op avontuur. Kom maar tegenaan. Op avontuur. Een verhaal gaat niet ten vrede. En hier een spookje heeft toch ook een slechterik. Maar het goede zal gaan binnen. Voor mensen houden van een lichtpunt en een eindeloos heelal. De stoere held kijkt rustig in het rond. Wat blijf ik cool, ik lijk wel op James Bond. Als er nu iets misgaat, blijf ik sterren. Nee, ik raak totaal niet overstuur. Op avontuur. Op avontuur. Op avontuur. Kom maar tegenaan. Op avontuur. Doe je riemen vast, anders uit de kast. Het wordt een spannend uur. Maar het rijdt je wel, waar het leger staat, gaat door je door het vuur. Ja, mijn verhaal die je nu vertelt, maar het huur en niet echt duur. Op avontuur! Ja, ja! Op avontuur! Op avontuur! Tijdens het verhaal van het in de strijden en ik lachte alle meiden. Straks spring ik door een hele dikke muur. Op avontuur! Op avontuur! Op avontuur! Helder, waar is onze Robo nou? Ja, die had nu al lang terug moeten zijn. Oh nee, net niet een verrassing voor halen. Ik ga kijken. Nee, jij bent hier, Lucas. Oh, wat zou mijn collega hier verwacht niet doen? Huh? De deur gaat open, en wat dicht. Wat komt daar nou aan, Groot? Dat
ook zo druk geweest. Roos, kom terug. We zijn klaar met onze Margarita. Ben ik geroepen? Nee, maar wilde je nog hartelijk bedanken voor de lege pizza doen? Oh ja, in Roboter. Hoe laat je haar bewegen dan? Dankzij Sjaak, de assistent van de professors. Die heeft ons geholpen. Kijk, daar is onze Margarita. Mamma mia, wat een schoonheid. Oh wacht, Sjaak, zit jij daar soms in? Dat is Sjaak, je weet wel, die zulke assistent van de professor. Sjaak, stel jezelf maar voor. Ze kan ook niet praten, dan moet deze zullige assistent voor zorgen. Sorry Sjaak, de volgende keer hoef je bij een pizza geen fooi te geven. Laat Sjaak zijn werk dus goed. Margarita, kunt u praten? Even wachten nog. Waarom praat ze nou nog niet? Ben ik weer de... Pizza? Piet, Ze praat! Goed gedaan, Sjaak. Hallo Margarita. Bijna niet gemaakt. Maar Sjaak heeft ervoor gezorgd dat je echt werkt. We hopen dat je wilt dansen met Robo. ik kan niet dansen. Maar je kan het ook proberen. Het is echt te gek. Je hoeft het niet gelijk zelf te halen. Of goud, ben je mal? Margarita is. Leeg, moet ze niet wat eten? Nee, dat kan niet. De robot eet niet. Margarita wil piet. Binnen, piano, oh pizza. Nee, dat is op. Margarita wil niet dansen, maar pizza. Oh nee, dit gaat helemaal mis. Professors, kom snel. Ik heb informatie over waar we zijn. Robo, je bent terug! We zitten op een hele bijzondere planeet. We zijn ook klaar. Maar het is beter als we even niks zijn. Robo kan niet liegen, sorry. Tuurlijk wel. Luister maar naar die briljante professors die wel hebben gemaakt. Briljant, zeker, maar wel met die raadsel nog en waar. Robo zegt altijd de waarheid, sorry. Robo, laat me je even op je rug krabben. Wat heeft u gedaan? Ik heb je geheugen gewist. Geloof me, het is beter zo. En het is alleen maar voor de laatste 30 minuten. Wie bent u? O jee, je bent iets te zacht in de tijd. Wie ben ik? Zo'n spelletje op RTL 4. En professor Baarmans. Mooi. En op welke planeet zitten we? Robo heeft geen informatie. Prima, heel goed. Je bent terug. Vertel, op welke planeet zitten we? Die informatie moet nog allemaal verwerkt worden. Ja, Robo, maar alles komt goed. Wat is dat? Ja, we hopen dat u ons dat kunt vertellen. We stonden hier en toen ging de deur open en toen kwam dat ding naar binnen. Is het een ei? Of er een raadbeest uit? Of is het een prachtige steen die je nooit op de aarde zou vinden? Niet op aarde. Interessant. Heel. Ik zou het moeten onderzoeken. Serieus? Hele vreemde dingen. Word ik hier maar waar? Jup, ik zou het niet willen missen. Voor 1 miljoen. 1 miljoen. Hoor je dat? We hebben het nog genomen. Nou dan, bedankt hoor. Dat had ik het nog eigenlijk niet moeten. Net zoals deze uitgebreide rondreis. Die hoort. Oh, ik zit bij hier met mijn hele kracht op een planeet die rare ballen naar binnen gooit. Als we nu niet meer waardering voor ons waren krijgen van de rapportering. Juffen krijgen een kortsluiting. Ja, kinderen, moeten jullie even kalmeren. We komen terug op de mysterieuze bol. Volgt u mij. Ik moet weten wat dit is. Misschien is het een wapen van een slechterik. Goeierik. Slechterik. Kun jij het weten? Jazeker. En Robin? In voetbal. Yes, kom hier met die ballikas. We gaan voetballen. Afblijven. Het is geen voetbal. Voetbal, een populaire balsport waarbij twee ploegen. Iedereen weet wat voetbal is, Robert. En nu je toch zo lekker bezig bent, kun je niet in de toekomst kijken of Stijn en ik later in het Nederlands elftal gaan voetballen? Ja, dat is mijn doel.
Boven kan niet voorspellen en nogmaals, dat is een steen op een ei. Hey Rick, relax man, anders krijg je nog een gele kaart. Geen op mijn elbow, weet ik toch Stanley. En de kruissteen. Jongens, ik hou ook van voetbal, maar dit moeten we uiterst serieus nemen. Het komt van een andere planeet. Oké, nee. Wat interesseert me je bal? Misschien zitten we wel in de voetbalplaneet. Ja, de hele dag lekker wedstrijdjes kijken. Luister Lucas, soms moet je even ontspannen. Gewoon lekker voetballen. Ja, mooi. Boem, staat 2-1. Ik kan niet voorspellen, Robo. Oké, maar zou je anders kunnen laten zien hoe je voetbalplaneet eruit zou kunnen zien met mij als topspits? Ja, virtual reality. Ja, veranderd Ringo. Even kijken in mijn systeem. Virtuele werkelijkheid stimuleert een omgeving om een gebruiker onder te dompelen via diverse zintuigen in een ervaring. Kan dat. Planetenvoetbal start nu. En we lopen in 3, 2, 1, go! De aarde is rond, dat heet voetbal ook. Ik ben de Raad die Porto met vandaag een interview met Ron en Stem. Wil je even zwaaien naar jullie fans? Kampioenen, kampioenen. Oh, wat een sterren en wat zijn ze knap. Hallo, ik ben de held van dit verhaal. Ja, hoe stop met deze vertoning? Wat vervelend, 2 hooligans. Straks lopen ze nog een blote kont over het veld. Afvoeren die 2. Wat een Oene, oene. Rode kaart, rode kaart. Stop met deze planeet. Draai door hoor. Zeker, we gaan top. Verder met een voetbalinterview dat meestal nergens over gaat. Een voorbeeld, Stanley, je hebt wel een zinnige renning gemaakt. Wat ging er tijdens de wedstrijd door je heen? Ja, ik dacht dat hij of ik het hele publiek schreeuwde ook. Stanley, Messi, Stanley, Messi, Stanley, Messi. Zijn schot was mesgaaf als een Stanley Messi, maar ik ben een topper, maar ik ging hem uit mijn paniek toen ik de bal had. Ik ga ook uit mijn planeetje. We gaan eens een tirrelie. Goed gedaan, jongens. Meneer Goudstra, manager van Ron en Stanley. U bent tevreden? Zeker wel, maar nu zullen we allemaal vragen, anders raak ik de taal kwijt. Hoe was ik nou? 25 miljoen en 10 cent, 25 miljoen en 15 cent. Ja, dat heb ik kloos in beeld. Weer, top dit. Zeker weten Robo, ga door met deze wereld. Het is allemaal zo mooi. Goud. Olé, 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 olé. Stel, Ronald, je moet me helpen. Er is grote paniek. Hier de knappe vriendin van Ronald. Stop mijn vriendin, ik ben helemaal van de kaart. Ik ook. Ben je lekker aan het shoppen in de PC Planet? Is je creditcard weer versleten? Heb ik wel een nieuwe visa, geen probleem. Ik hoop alleen niet dat ik overkom als een meisje dat alleen maar de creditcard gebruikt van haar vriend. Dat is virtuele werkelijkheid. Niet de echte natuurlijk. Ben ik wel mooi in beeld? Toppie. Precies in het echte leven gaat het er heel anders aan toe. 25 miljoen en 90 cent had ik er toch net naast maar tellen. Ronald, als kind was je ook al de hele dag bezig met voetballen. Hoe was dat? Nou ja, een balletje kan raar rollen nu ik wereldberoemd ben. Zeg, Ronald is wel mijn vriend hè. Oh, wacht even Ronald. Kijk, daar hebben we die unieke van mezelf al. Lieke, unieke, lieke, unieke. Rob, camerapaar. Die ken je met die topspits. Ja, net als Ronald. Ik weet nog dat hij vroeger altijd dit liedje zong. Yeah, dit is een lied voor alle voetballiefhebbers. Ze weet wat ik voel, ze weet wat ik bedoel. Een voetbal, in alles zien we een voetbal. Een fiets wil een miljoen de maand, we zien het voor een voetbal aan. Een voetbal, in alles zien we een voetbal. Geen vierkant, driehoek of vooruit, de bal is altijd rondbeluid. Oh, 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 ze kunnen het nooit eens laten. Oh, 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 altijd maar over het voetbal praten. Oh, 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 steeds maar weer op het spel beginnen. Oh, oh, oh. Hé, luister dan. Later Magnus lap nummer 1. Komt er een voorzet op mijn schoen, trap ik zo langs de keeper heen en schreeuwt het legioen. Kampioenen! Hoor je niet, dan gaat er niet in. Geef mij dan gerust de bal. Dan scoort vast deze leeuwin voor het dames elftal. Een voetbal, in alles zien we een voetbal. Een fiets wil een miljoen de maand, we zien het voor een voetbal aan. Een voetbal, in alles zien we een voetbal. Geen vierkant, driehoek of vooruit, de bal is altijd rondbeluid. Oh, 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 ze kunnen het nooit eens laten. Oh,
Even luisteren allemaal. Gaat mijn wekker en ik ontwaak. Onder het dekbed van mijn club. Dromen van de beker doe ik zo vaak. Die mooie wereldcup. Kampioenen! Gooi je niet, hij gaat er niet. De bal, dans komt vast deze leeuwin voor het dames elftal. Een voetbal, oh, in alles zien we een voetbal. Een fiets wil een miljoen de maand, we zien het voor een voetbal aan. Een voetbal, in alles zien we een voetbal. Geen vierkant, driehoek of vooruit, de bal is altijd trompenuit. Oh, oh, oh. Een voetbal, een voetbal. Oh, oh, oh. Ja, daar komt die bal eraan. Daar komt die bal eraan. Een voetbal, in alles zien we een voetbal. Een fiets wil een miljoen de maand, we zien het voor een voetbal aan. Robo, stoppen met die schijnwereld. Nu. De professors willen een gesprek met het ruimtepersoneel. Is het nu al afgelopen? En mijn interview dan? Je bent er niet eens, dat is allemaal net fake. Bij mij is niks fake hoor. Word ik je beschuldigd van fake news? Is het monopoliegeld? Dit is dus niet top. Nee, wat een drama. Deze razende reporter is razend. Beste mensen, wij moeten jullie nu in vertrouwen nemen. Jullie zullen ook wel gedacht hebben. Wat is dit allemaal? Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Begrijp ik het niet. Daarom zullen professor Baartmans en ik u alles uitleggen over ons experiment. Welk experiment? Waar heeft u het over? Laten we teruggaan naar het begin. Robo, hoe ging het ook alweer? Kun jij dat afspelen? Ja, dat kan Bobo. Het begon allemaal als volgt. Wow, een echte raket. Dit is zo cool. Ja, het is er inderdaad steenkoud, Lucas. Erik, overal vanaf blijven. Stop. Een klas weer raket. Hoe gaan ze om met al die knopjes om zich heen? Daarom zetten wij één grote rode knop eraan waar je vooral niet op mag drukken. Maar daar hebben ze toch niet op gedrukt? Het kwam allemaal door deze zin van Roos. We gaan weer verder toen het anders Je zijn. mag straks lekker zweven in de ruimte en wij zitten vast op die saaie aarde. En toen wisten wij het zeker. Deze klas heeft een les nodig. Want hoe mooi en geweldig alle andere planeten ook zijn, er gaat niets boven de aarde. Nu snap ik het. U heeft de pizzeria gebeld en zo opdracht gegeven om de pizzadozen op de grote rode knop te zetten. Precies. Robo, laat dat eens niet in slow motion. Okidoki. Aza. Stop. Spoel even door, Robo. Nu zou je denken dat er een grote paniek uitbreekt. Maar nee hoor, luister maar wat Lucas zei. Wat geweldig dit. We gaan naar de feestplaneet. Dat is natuurlijk onzin. Er is helemaal geen feestplaneet. Ja, ik kon er ook geen chocolade van maken. De feestplaneet. We staan nog steeds op de aarde. Juist. De klas moest leren dat het gras altijd groener lijkt op een andere planeet, maar de aarde is natuurlijk de echte feestplaneet. Ze dromen natuurlijk van hun ideaal. Maar ze moeten ook wel leren kijken naar wat er al is. Heb ik nu gek laten maken voor helemaal niks? Wat een schande! De professors zijn altijd bezig met experimenten. Neem mijn vloeibare bovenkool. Dit is er ook een van. Wat een onzin! En wat is eigenlijk uw conclusie? Sjaak, wat zijn mijn bevindingen? Lees eens voor. Door samen te werken zoals bij het maken van Robert Margarita
werden de meisjes van de klas echte vriendinnen. Ja, bij dat experiment hebben maan en de sterren ons geholpen. Waarom maan? Wie kijkt er niet op tegen de maan? Ik zou de jongens graag zien aansluiten en dat ze samen de waarde van de aarde zullen inzien. Dat is mijn masterplan. Van welke planeet komt die eigenlijk? Wat die onzin allemaal. Waarom is deze klas zo belangrijk voor u? Alle kinderen zijn belangrijk. Ze zijn de toekomst. Ze dromen natuurlijk van een ideaal, maar ze moeten ook wel leren kijken naar wat er al is. Hier staat nog één belangrijke bevinding van uw professors. Lees voor, Sjaak. Lees voor. Hoe is het mogelijk dat astronaut Nout niks in de gaten had? Hij was te bang en te ijdel om de motor te maken bij de take-off. Conclusie, ongeschikt als astronaut. Wat? Dat is een leugen. Ik ben een held. Ik blijf rustig onder alle omstandigheden. Robo, laat maar zien. Astronaut Nout deed dit. Wel nee, dit is een ramp. We gaan allemaal naar de maan. Weet u nog? Ja, wat een onzin. Natuurlijk wist ik het al lang. Kijk eens uit het raam. Wat is daarmee? Ik zie een prachtige sterrenlucht. Je was er ook al in het begin, toen we nog op de aarde stonden. Allemaal opgezet door de professors. Sterker nog, zelf geschilderd. Met de hulp van de kinderen van groep 8. Maar jij was zo druk met jezelf bezig. Dat het je nu eens is was opgevallen. Ik ben ook maar een mens van vlees en bloed. Maar wel met prachtig haar. En daarom ben jij het niet weer de nieuwe gezagsvoerder. Sjaak, jij bent niet meer mijn assistent, maar de tweede lijn in de dierenleer. Dank u wel, professor, maar ik blijf liever assistent. Ik heb namelijk een plan om de jongens en de meisjes van de klas dichter bij elkaar toe te brengen. Dat experiment moet u mij toevertrouwen. Als je dat lukt, maken wij je tot professor Sjaak. En ik dan? Ik kan nog wel wat opgebruiken in de keuken. Maar ik kan niet koken. Maar volgens mij ben je geweldig in de afwas. Ha, kom mee! Wat is je plan voor de hele groep, Sjaak? Daar kom ik nog op terug, maar Robo gaat er een hele belangrijke rol in spelen. Ja, dat is Robo. Maar goed, niemand mag weten dat we nog gewoon op de aarde staan. Lieverd, Dolly en Holly, hier is jullie bezorgde moedertje. Oh nee, wat komt u hier doen? Mijn arme meisjes missen me natuurlijk. Ik dacht, even een knuffeltje geven aan die arme schatjes. Maar dat kan niet, want weten ze nog dat we op de aarde zijn? Hoe bedoelt u? En kunnen er ook gewone zakken in deze stofzuiger? Nou ja, zeg, u moet nu weg. Oh, wat doet u lelijk? Hier klopt iets niet. Dolly, Holly, kom bij mama. Nee, niet schreeuwen. Robo, halen. Kijk, haal. Kijk in mijn ogen. Er is niks aan de hand. Er is niks aan de hand. U gaat naar huis en u gaat verder waar u mee bezig was. Ik ga weer naar huis en ga weer naar goede tijden, slechte tijd kijken. Slim bedacht, Robo. Je hebt haar gehypnotiseerd. Maar we moeten snel zijn. Over 30 minuten komt ze terug. Dat betekent dat ik snel moet zijn. Er is geen tijd te verliezen. Wie ben jij? Robot naar Margarita, gemaakt door meisjesklasgevriend, geholpen door professor genaamd Sjaak. Er is hier al een robot. Ja, dat is robot. Robo, u kunt hier weg. Waar moet ik heen? Naar buiten. Daarheen. Is dat pizza? Als je door blijft lopen, kom je vanzelf bij de toren van Pizza. Oké, ik ga nu. Margarita komt niet meer terug. Stop, Margarita, blijf hier. Nee, Even ik ga even wachten nog. En dan dansen. dansen. Ja, daarom hebben we je gemaakt, Margarita. Om te dansen met Robo. Robo disco met Margarita. En dan is Robo gelukkig en zal je niet meer zo vaak aan pizza denken. Heel romantisch, samen met z'n tweetjes. Bij kazenlicht. Met op de achtergrond de maan. En de schitterende sterren. En ik snij de pizzabodem in de vorm van een hart. Mag ik, Robo, deze dans van u? Ja,
Maar eerst even wachten op pizza. Nee, ik kan nog niet dansen. Geen probleem, we vragen Pip en Pippa wel. Kom maar mee. Ik ben trots op jullie meiden. Ja, waanzinnig. Jij en jij zijn leuk. Jij ook. Liefde in de ruimte. Mooi, Maan. Ja, het lijkt een kleine stap, maar voor deze groep is het een reuze stap. Weet je, ik keek vroeger altijd naar de sterren en dacht, hoe zou het daar nou zijn in plaats van hier? En nu? Het is best tof en zo, maar ik En wie? tegen niemand zeg hoor. Ik kom mijn mond. Spreken is zilver. Maar zwijgen is goud. Vandaag is rood. Rood van gesloten lippen. Sorry, ik ben stil. In mijn fantasie laat ik me graag meeslepen met onbekenden. Maar thuis is zo slecht nog niet. Blijkt maar niet zo waanzinnig als gedacht, maar gewoon meisje met een maandelijkse vlog. Dit is het moment dat jullie moeten zeggen dat ik top ben. Huh? Wie wij? Oh ja, jij bent leuk. Kijk nou eens, dat kleine stipje. Zo klein maar toch zo waardevol. Daar moeten we nou echt zuinig op zijn. Ik kijk, je lijkt ontzettend klein, wil zo graag bij je zijn. Pas nu zie ik de waarde van alles wat me lief is in mijn leven. Mijn ouders, mijn kat, ja zelfs mijn school. Ik mis wat hier nu niet is, maar op een afstand leeft op die mooie aarde. En keek ik vroeger uren naar de sterren, kijk ik nu het liefst alleen naar jou. We zijn niet erg zuinig en we doen je steeds weer pijn. Maar wat zou toch de mens zonder moeder aarde zijn? Ze geeft haar water en haar bossen en de lucht. Wanneer geven wij jou een keer iets terug? Er is een stipje in een hemels groot heelal. Er is een stipje en dat stipje heet de aarde. En alle sterren eromheen stralen om een fenomeen. Ze draait voor jou, ze draait voor mij, ze draait voor ons. Er is een stipje in een hemels groot heelal. Er is een stipje en dat stipje heet de aarde. Dit is een lied voor haar alleen, zoals zij is er maar één. Ik hoop dat iedereen nu weet dat ik hou van die planeet. Je haalt je diepe zeeën blauw, op men doet met jou. Ze kunnen niet waarderen en denken, ach ze zal het overleven. Maar je bossen en de dieren gaan eraan. We zijn niet erg zuinig en we doen je steeds weer pijn. Maar wat zou toch de mens zonder moeder aarde zijn? Ze geeft haar water en haar bossen en de lucht. Wanneer geven wij jou een keer iets terug? Er is een stipje in een hemels groot heelal. Er is een stipje en het stipje heet aarde. En alle sterren eromheen stralen om een fenomeen. Ze draait voor jou, ze draait voor mij, ze draait voor ons. Er is een stipje in een hemels groot heelal. Er is een stipje en dat stipje heet de aarde. Dit is een lied voor haar alleen, zoals zij is er maar één. Ik hoop dat iedereen nu weet dat ik hou van die planeet. Ik groet je en ik geef je maar een uier voor je boom. Lieve aarde, hou het met ons vol. Dat bedoel ik nou, Sjaak.
Wat een mooi lied. We gaan echt de goede kant op. Nu nog de jongens en de meisjes van de klas met elkaar in plaats van tegen elkaar. Professors, de bal, u moet hem onderzoeken. Lucas Gozer, ik wil je zeggen, het is gewoon een voetbal. In voetbal, op een planeet. We zijn daar gewoon open. Ik ben Sim en zij niet aan professor. Wij zijn druk. Sjaak, leg jij er even op? Openslijden dat nooit. We weten dat er iets gevaarlijks in. Of lucht, ja, gebakken lucht, maar oké, als we bewijs willen. Ho, Lucas, ik weet wat er in die bol zit. Ik weet wat die bol is. Een discobol. Een discobol? Werd geroepen? Nee, we bedoelen een bal die boven de dansvloer hangt. Oh, sorry, dan ga ik er. Ik heb namelijk de disco Saturday Night Fever. Doei! Die discobollen zijn toch zilver? En hoe is op deze onbekende planeet? Nou, professors hebben daar een berekening gemaakt. En we zitten op de feestplaneet. Wat? Zijn we er eindelijk? Kunnen we veilig naar buiten? Nee, dat kan niet, want we zijn er niet klaar voor. Klaar voor wat? Voor de battle. Welke battle en waarvoor? Nou, jullie krijgen pas toegang tot de feestplaneet na een dance battle. Yeah, een dance battle! Moeten we dansen? Staan we hier met onze ruimtezaden? Dance battle op de feestplaneet. Oh, vandaar die discobol natuurlijk. Een danswedstrijd tussen de jongens en meisjes en wie weet mag de feestplaneet op. Geweldig! Waarom niet een voetbalwedstrijdje? Ja, dansen. Ik zie er het doel niet van in. Ik wel. En de meisjes gaan zo vet winnen. Oh, zeker weten. En als we terug zijn op aarde, schreeuwt onze moeder van trots. Dolly, Holly, kindjes, ik ben uit jullie moeder. Luister, lieve schatjes. Vreemd? Het ik hoor het graag horen roepen. Ik ook. Nee, dat was de sirene van een raket. Een heel irritant geluid. Vastloos alarm. Oh ja, dat was het. Nu herken ik het weer. Verschrikkelijk. Oh ja, één ding. Jullie doen de dance battle samen. De jongens met de meisjes. Niet tegen elkaar. Echt? Maar die jongens kunnen helemaal niet. Hoe vaak moet ik nu nog staan? We zijn één klas. Samen staan. Oh, ik kan er wel om janken zo mooi. Oké, maar alleen als Robo meedoet. En Margarita. Precies. Als de dans goed genoeg is, dan komen jullie op de feestplaneet terecht. En daar zullen jullie luid worden toegejuicht. Liefjes, Dolly, Holly, kindjes. We moeten oefenen, geen tijd te verliezen. Misschien blijft daarom die sirene steeds gaan gillen. Sjaak, we zijn trots op je, jongen. Nu is het nog de vraag of de samenwerking lukt, maar er is een begin. Precies, geen strijd tussen jongens en meisjes, maar samenwerken. Ik zeg je, onzin. Ze komen er vroeg of laat achter dat ze niet op de feestplaneet zitten. Wat een teleurstelling en wat een bedrog. Fout! Nogmaals, de aarde is de feestplaneet. Goed, er is één les geleerd. En Roos heeft het zo prachtig gezongen in een liedje voor de avond. Ze zong letterlijk, ik hou van die planeet. Avontuur is mooi, maar op deze planeet wordt liefde. Dan krijg je kansen. Dat is pas een feestplaneet. Zo zullen hun ouders veel te vertellen hebben en die zullen ons dankbaar zijn. Daar zijn jullie. Ik heb alles gehoord. En? Ik vind het prachtig. Sterker nog, ik ga alle ouders van de groep vragen om mijn kinderen hier op te komen halen. Nog 15 minuten en dan is de schooltijd voorbij. Oké, maar houd ze uit de raket, anders weten ze al dat we gewoon op aarde zijn. Jazeker, ik regel het allemaal. Oh, wat een avontuur. Zat ik nog maar ingebracht. Ik kan ook zo lekker dansen. Wat een feest. Oh, professor, iedereen is klaar voor de dance battle. Eerst even wachten, nog Robo. Hier is eerst je vergeet. Dit is mijn klas. Mijn groep die gaat bewijzen één te zijn om zo toegang te krijgen tot de feestplaneet. We doen een dans en vragen iedereen in het rakade mee te doen. Ik zeg je, ik kan niet dansen. Bij mij win je nooit een dance battle. Dans is open. Of we nou winnen of niet. We doen het met elkaar en voor elkaar. Dat is de winst.
Mijn klas, jongens, meisjes, professors, astronauten, robots, zelfs meneer en mevrouw lammetjes. Yes, we gaan winnen. Mag ik daarom de aandacht vragen voor Disco Danny? Yes, we maken gezichtjes van andere kettersman. Iedereen verzoeken ons een tierlief te dansen. Dance battle. Dance fans. Dance battle. Dance battle. Dance battle. En dat doen we op de feestplaneet. Oh, oh, yeah! Yeah! Zie je me dansen? Wie doet me na? Kom, grijp je kansen, zeg niet nee, maar ja. Sta niet te suffen, voel de muziek. Wees ondertussen ook een toppubliek. Dus klap maar in je handen, laat je horen overal. Deze dans is met de beste beat van het heelal. Dance battle op de feestplaneet. We zingen dance, dance, dance battle op de feestplaneet. We zingen dance, dance. Dat gaat lekker! Hey, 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 hey. Zie je me zweten? Voel de chemie. Want je moet weten, dit geeft energie. Sta niet te slapen, blijf er goed bij. Wie pakt de beker nou natuurlijk bij? Dus klap maar in je handen, laat je horen overal. Deze dans is met de beste beat van het heelal. Dance battle op de feestplaneet. We zingen dance, dance, dance battle op de feestplaneet. We zingen dance, dance. Dat gaat lekker! Dat gaat snel! Kom op! Dance battle op de feestplaneet. We zingen dance, dance, dance battle op de feestplaneet. We zingen dance, dance. Geweldig, briljant en vooral interessant. Goed gedaan allemaal. En ik moet zeggen, de jongens ook. Dankjewel, Dolly. En wat denkt die professor? Mogen we de feestplaneet op? Op avontuur! Dat krijgen we zo te horen. Chef, geef jij die kinderen even wat lekkers? Wie heeft er trek in vloeibare? Nou oké, ik bak gewoon pizza. Scooter, help je mij? Okido. Wat zie ik nou, professor Snorremans en professor Baartmans? Een triest gezicht. Het experiment is meer dan geslaagd. Het is een echte goed. Maar alleen, nu moeten we nog vertellen dat we geen reis hebben gemaakt. Wacht even, geen reis. Dit was de reis van een leven. Het gaat niet om de hoeveelheid kilometers, maar wat je allemaal ontdekt hebt. Er was in ieder geval een stralende maan.
En stralende juffen. En die stralende juf. Professor, ik had het ook al iets eerder door. Wat? Maar wat gaan we iedereen vertellen? Ach, ik zou zeggen, als ze straks weer door de deur van de tierleer lopen en hun ouders, broertjes en zusjes zien, zou ik zeggen dat het met ze geslaagd is. Beste professor Snormans en professor Daagmans. Bedankt voor deze uitgebreide rondreis. U ook bedankt, juf Kreet. Mijn reis gaat nu ook verder. Ik stap uit de ruimtevaart. Ik zie mijzelf nu meer als een danser. Wat jullie? Ja, de allerbeste zelfs. U schittert naar dans. Ben ik niet op te vreten? Margarita heeft nog steeds trek. Is astronaut nou één optie? Oh nee hoor. Rustig maar, ik heb alleen lekkere trek. Nou ja zeg. Robot, mogen we je bedanken? Je bent een robot naar ons hart. Oh wacht, wat hebben we nog nooit voor je gemaakt? Een hart? Niet nodig. Zal ik die voor je maken, Robo? Niet nodig. Robo heeft al een hartje. Oh kijk, daar staat Margarita. Jou ontgaat ook niet. Het Sjaak. Wat gaan jullie de kinderen eigenlijk vertellen? Beste mensen, de stemming bereikt. De planeet waar jullie allemaal het liefst willen zijn. Moeder Aarde. Ik hoor een reactie. Is iedereen kwaad of verdrietig? Kwaad niet. Wel verdrietig dat de reis is afgelopen. Dank u wel voor deze geweldige reis, professor Slormans en professor Braakmans. Jij ook graag je held. Een wedstrijd om nooit te vergeten. We gaan er niet weg zonder slotwoord. Hé, is er nou een sirene voor de onze moeder uit? Ronald, snel, ik ben je pincode vergeten. Kan je hem dadelijk even vertellen? Oh, sorry, wacht. Je doet het goed. Het was een ongelofelijke reis. Hé, is het nou een sirene of voor onze moeder huilen? Ja, het is je mama en het klinkt als muziek in de oren. Ik kan niet wachten om haar te zien. Mama! Wat een reis, wat een reis. Kindjes, kom met mij. Al jullie ouders, broertjes en zusjes zijn gekomen en ze gillen het uit. Hoor maar. Stil, luister naar de juf. We gaan niet weg voor onze laatste groet. Reizen is prachtig, de weg naar de top. Hobbels, obstakels, maar nooit geef je op. Blijven ontdekken en zo zal je blijven groeien. Maar onze reis, hoe mooi het ook was, komt tot een eind. Een nieuw kompas wijst mij een richting die ik zonder jou moet nemen. Ik ga naar rechts, jij gaat naar links, maar voordat het zover is, zeg ik dat ik je al mis. En daarom zing ik met jou, met jouw hand in mijn hand. Samen één, met jouw hand in mijn hand, nooit alleen. Dank voor de pret, samen als een soort raket. Breek ik mijn vleugels dankzij jou. Met jouw hand
was een eer om jullie te mogen vliegen. We zullen het nooit vergeten. Dank voor de pret, samen als een soort raket. Kreeg ik mijn vleugels dankzij jou. Met jouw hand in mijn hand en misschien zal ik je ooit nog eens zien. Zal ik je ooit nog eens zien. Pizza! En kijk eens wat ik heb meegenomen. Pizza! Pizza! Dan mag ik het neerzetten. Oh, zet maar ergens neer hoor. Daar gaan we weer. Zo is het niet, Sjaak. We gaan als een raket. En niet zo luidjes gaan knallen. Niet te geloven, dit is het van. We gaan als een raket, stijgt in de korte hoogte. En hij neemt in de groep in de zien. We gaan zweven naar de top, niet te geloven, dit is het van. We gaan als een raket. broken heart is all that's left. Lost with legs and all that left. Lost with all that peace that's left. Carry me home. I'm afraid of all I am. My life is like a foreign land. Sand inside my head. Please carry me home.